Winnaar van de Talent Aanmoedigingsprijs G-Sport 2015. Dodado. Mijn naam is Bob Melling. Ik ben voorzitter van Dodado. En dat ben ik al sinds 27 jaar. Dodado is een sportvereniging voor mensen met een verstandelijke handicap. En die vindt plaats over 5 sporten. En die wordt begeleid door een dikke 100-tal vrijwilligers. Wat er zo bijzonder is aan Dodado, is dat wij mensen met een beperkte handicap, met een verstandelijke handicap, een plaats geven om hun sport te bedrijven. En dus nou op verschillende sporten door de week bij Dodado ontspannen kunnen. En ontspannen kunnen op hun eigen manier en in hun eigen tempo. Wij spelen competitie tussen aanhalingstekens. En dan op de manier dat iedereen aan zijn trekken moet komen. Dus van en de hele goeie, maar ook de wat mindere. Hier is het uiteindelijk, als ze met elkaar zijn, dan maakt het niet uit hoe het gaat, maar het gaat om het plezier van het sporten. De prijs die wordt uiteindelijk toegekend aan de sportstichting Dodado. En je moet dan denken dat het voor de sporters op zich is. Maar ik zou het ook nog een klein beetje een waarderingsprijs willen noemen. Een waardering naar onze vrijwilligers toe, die elke week weer klaarstaan om ze te begeleiden. En ik vind dat echt, als je dat zo lang en dat voor je medemens op kunt brengen om elke week daar naartoe te gaan, nou, dan heb je een pluim verdiend, vind ik. Als u op de een of andere manier een paar centen te veel heeft staan, op de bank brengt het niks meer op, dan zou ik zeggen, als u informeert bij onze penningmeester, die heeft er altijd wel een plaatsje voor. En mochten de mensen die naar aanleiding van het praatje gedacht hebben van, och, ik zou misschien ook wel eens wat voor die vereniging kunnen betekenen, we houden ons van harte aanbevolen.